Inderdaad, Srinivasi heeft mij geholpen met mijn eerste gedichtenbundel. Dat wil zeggen, Bapauti erfenis. Bapauti betekent erfenis. Mijn manuscript was goedgekeurd in 2007. November 2007. Maar, zei Frank in de knipscheer van Raj, ik kan uit die vertalingen herleiden dat het goede gedichten zijn. Lastige uitspraak. Moeilijk, dan weet je van oké, ik weet niet of hij het goed vindt. Hij zei maar, die vertalingen in het Nederlands, die had ik gemaakt, die zijn niet goed. Dus er moet een hertaling plaatsvinden. Maar wie dan? En Srini kwam naar Nederland. Want ik had hem afgesproken, een jaar geleden in Suriname. Ik meen op zijn 80ste verjaardag van als je een keer naar Nederland komt, kom dan langs. Dus kwam hij. En hij belde en hij zei, niet van, hey Raj, hoe gaat het? No, ik ben er. Dat was Srini. Ik wist dat hij het was. Ik zei, oh, waar ben je dan? Hij zei, ik ben hier. Ik zei, waarom ben je daar en niet hier? Hij zei, ik stuur je het adres. Ik zei, ik kom. Hij bleef 3 maanden. Hij had 3 versies meegenomen van zijn gedicht Suriname, gezongen in het Nederlands, Engels en Spaans. En ik vroeg hem van, vind je het goed als ik een Surinaams-Hindoestaanse versie ervan maak? Dat ik het vertaal terwijl je er bent met jouw goedkeuring. Dat vond hij goed. Hij zei, dat zou een eer zijn. Ik zei, alright, eer is mijn. Zo is het gekomen. Dus ik zat aan de voeten van de meester. Hij was bezig met de hertalingen van de poëzie van mijn eerste bundel. Ik zat op mijn harmonium, hij op de bank, ik op de grond. In kleermakers zit. Ik was aan het vertalen en componeren. En zo is dat ding gekomen. In 2013 is het uitgebracht op mijn EP-album Duimurti. U zult het origineel ook horen. Het is niet in het puur in Sanami, dat is praktisch onmogelijk als je vertaalt. Het is heel moeilijk. Dus ik heb een combinatie van Sanami aangevuld met Hindi woorden. देश हम चुन ले जे में जीवन अपन बोले ए देश हम चुन ले जे में जीवन अपन बोले दिन रात के आवागमन में आहे समुंदर किनारे दिन रात के आवागमन में आहे समुंदर किनारे ये देश हम चुन ले जे में जीवन अपन बोले Dit land heb ik gekozen. Hier geplant in het getij van de dagen en nachten mijn leven. Bij de schrokkige zee die het strand van mijn hart aanvreet en stuk slaat op gezette tijden, maar in een vergevingsgewaar legt tussen de wortels van wanhoop kust voor latere geslachten. Kate
भेजूं बेर बेर दिल के किनारा काटे और पूरे जो बेर बेर दिल के किनारा बकी माफी के भावना में निराशा के जड़ के गोदी में माफी के भावना में निराशा के जड़ के गोदी में रख देवे है तट आगामी पीढ़ी खातिर देश हम चुन लेने जेवे जीवन अपन होइले दिन रात के आवागमन में हाहे समुंदर किनारे देश हम चुन ले जय में जीवन अपन बोली Dank jullie wel.